Kijk, dan moest nou eigenlijk zien hoe hoog die met. Ja, dan moet ik hem ja, dat moet wat. Ja, maar beter in één keer goed, hè? Kijk, en ik heb hem altijd, dit oog heb ik altijd bij de derde heklamp. Aha. Het voordeel van die kettingen is, de kerst is geflipt. Je kan eigenlijk zien dat je dukt. Kijk, hij moet niet op een roede leggen, maar hij moet eigenlijk op het hek werken. Op het hek leggen. Sommigen die binnen zo strak, die leggen gewoon hier. En dat moet eigenlijk niet, zo moet het. Ik denk dat ik er bovenin wat te strak heb. Als dat touw aantrekt, dan zit die nagenoeg vast, hè? Hij gaat er één keer door. Ja. En dan win je hem een aantal keer omheen. Dan gaat hij, maakt niet uit waar je in de douche zat, door één tiertje. Zo. En dan volgt hij, zeg maar, de tier. Het touw bestaat uit 3 enden en 3 tieren. Dit noemen we de enden. Dus je trekt hem in de tier, steekt hem onder een end door. En dan gaat hij weer omhoog, parallel aan de andere. Zie je dat? Huh? Ja, dat wel. Zo. Half steekje erop. Ken hem niet. Nog niet. Hey, guys! Hartstikke avisado. Die Zwevlien aan de ziekenkant, die zitten al graag. Dit komt dit naar de hoogte. Net leger. Ja, dat is verschil naar half. Met een foto, die een foto naar de Hollandse molen sturen. Ja, hè? Ja.
Die niet anders. Maar dan is er ook niks. Wie staat er te duwen? Nou, we moeten even op de foto. Hè? Nee, een beetje moeilijk op de buiten. Kom jong. Nou, ben je met de rug aan het doen. Dat hebben we niet gezegd. Kijk, hij draait. Ja, zo. Erbij wezen. Zo. Nou draait het daar net even, hè? Hè? Ja, er staat wat beter op weer. Hoort het roest Ruben? Ja. Ja, die hè. Dit is de boedel. Dit komt uit op de Murk. Ja. En in tijd van hevige regenval heeft hij een tweede functie. Of dan roept het waterschap roept hem in, met Ja. een schip. En dan binnen daar molens in Friesland met een maalfunctie. Die gooien het water er met uit. Ken ik normaal. Dit gaat vlugger als normaal hoor. Ja. Maar normaal is constant. En dit ja, ben je afhankelijk van. Mijn broer is commissie voor waterschap, die hoort zo verhaal vertellen. Ja. Ja. Nou, dat wist ik. Malen en molens. Ja. Ja, vroeger was het. En wat komt hier? Is dat wat op het Die boer daar voor het boordje. Oh.